Dit jaar moeten ze nog klaar wezen. De nijbouwwenten van thuiswonen op het Bonifatiusplein in Dokkum. In totaal komen er 18 1 of 2 persoons wenten. Ze zijn ontworpen met dezelfde monumentale kenmerken als de omliggende huizen. Dan hebben we hier een uitdaging, want het is sociale woningbouw, maar wel op een heel bijzondere plek. En wij hebben de goordhichte, die luidt hoger als normaal. Nijbouwbesluit kreeg een plafondhichte van 2,60, maar we moesten hier naar 2,80 meter plafondhichte daar, om daarbij goed om te laten sluiten. Er zitten een aantal rieke elementen in. We hebben boogjes omgebracht boven de casino, spekbandjes in het metselwerk, omliggende vlakjes en daarmee zacht om die architectuur vast te pakken en daarbij om te sluiten. In het Bonifatiushof komen mensen van alle leeftijden te wonen. De jongste is 23, de oudste 84. Zij kunnen nu een moertje in een grote binnentuin. Die maaien zij zelfs vorm aan. En ze moeten hem zelfs onderhouden. Het doel van de binnentuin is eigenlijk veiligheid, een stukje gezelligheid en een stukje omzien naar elkaar. Het is semi-openbaar, er zit een dik doorheen. Nou, en in dit deel komt een stukje ontmoeting. Dus green en een stukje een plek waar mensen zitten kennen. En aan de andere kant is ik vooral green, maar ik een stukje rust. En er komt wat moestuin bakken. En dat ben ik de thema's die de mensen kozen hebben. Dus green, rust en ontmoeting eigenlijk. De poortwenning die wordt als laatste gebouwd. Er komt ook een zichtlijn in naar de wenning hierachter. Dus als je straks er vast in en je ziet door die poort, dan zie je naar dat binnengebied met die monumentale waarde. Het wordt nog even voor de nieuwe bewoners haar intrek nemen in het Bonifatiushof. Maar de bomen tussen de onderstaande bollen liep het al goed. Het is een hele bijzondere samenstelling van de groep, maar nou ja, tijdens die bewennersjong, we hebben de inrichting maar ook al bepaald. Het ging eigenlijk heel natuurlijk samen. Het was al heel gauw dat we tijdens de eerste jong dat mensen zeiden van ik wil wel plak nemen in het bestuur. Dus iedereen was vet enthousiast en ja, er is de vet al een stukje binding ontstaan.